Buitengewoon, we gaan naar buiten. Deze dingen kopen. Ja. En daar doe je die bollen ze in. Een buitengewoon welkom bij een nieuw programma van Omroep ZVL. Buitengewoon, dan nemen we de kijker graag mee naar buiten. Gewoon naar Zeeuws-Vlaanderen. En kijk, en wie hebben we hier buiten? Een kat. En jij mag er vandaag juist niet bij zijn, want ik wil het gaan hebben over tuinvogels. En tuinvogels en katten, dat is geen goed idee. Ja, want wij willen naar buiten gaan met de kijker in het mooie Zeeuws-Vlaamse landschap. Dat kan zijn het bos, de polder, de watergangen die we hebben. Maar we dachten, laten we eenvoudig beginnen. Gewoon in de tuin. Want daar is ook wel heel wat moois te vinden. Wie zijn we? Niet alleen ik ga dat presenteren. Dat doe ik samen met Marijke Pol, die heel veel weet over het buitenleven. En ook hele leuke tips heeft voor u, die u mee kunt nemen naar huis. Zo gaan we het vandaag dus hebben over zelf een vogelvoerstation maken. En ik heb al wat huiswerk gedaan. Dus laten we eens gaan kijken op een droog plekje wat we daarmee kunnen doen. Ja. Zullen we aan de slag gaan? We laten eens even zien hoe we dat gaan doen. Zullen we dat eens even doen? Wij gaan dat doen. Nou, Marijke, we hebben inmiddels, het lijkt wel kamperen, want we gaan onze eigen voederstation maken. Dit kan je natuurlijk ook binnen doen. Ja, gewoon pannetje en je hebt ik heb vet. Ja, frituurvet, maar dan wel vast. Zie? Klomp, hè? Ja, vloeibaar, dat werkt niet. Vloeibaar werkt niet. Dus dan doe ik er even hierin zo. En dan kan het langzaam zo smelten. Het hoeft niet heet te worden. Het moet gewoon een beetje smelten, zeg maar. Hè. Dus het hoeft geen frituurvet te zijn, maar het moet ongezouten. Frituurvet is wel het beste. Je hebt verschillende soorten frituurvet. Dit is ossewit, dus dierlijk frituurvet. Je hebt ook plantaardig, met palmolie en zo, liever dierlijk. Het is een beetje raar om dat te zeggen, maar... Als je zegt van je gaat frituren, dan zeg je van oh ja, plantaardig is beter, maar... Ja, voor ons misschien wel, maar voor de dieren niet. Vogels toch even. En het smelt heel erg snel. Ja, ik zet hem alweer uit, denk ik, want het is... kijk, het is nu... Kijk. Oh, en dan smelt het verder in het vet dat warm is. Zeker als je met kinderen doet. Altijd echt oppassen, want dit is natuurlijk een beetje gevaarlijk. Als je het over je heen krijgt, dus voorzichtig. En je ziet nu, dus terwijl het uit is, gaat het gewoon verder smelten. Dat. En dan heb ik daar vogelvoer bij. Nee, ik heb hier dit gemengde, maar jij hebt ook nog wat meegenomen. Ik hou van emmers die goed afsluiten. Doe je dat niet, dan krijg je daar beestjes in. Die willen we ook niet. De beestjes die we niet. Wij wilden alleen de vogels, hè? Ja, ik heb dus extra zonnebloempitten. Extra zonnebloempitten. En, want die koolmezen van mij vinden dat lekker. En dan gooien we dat er gewoon bij door. En de pinda's en de tarwe en mais en wat het allemaal meer is. Dus we krijgen een mooie mix van alles en nog wat. Het is een gevarieerde maaltijd die ze zo krijgen. Goed voor de beestjes. Nou, het is bijna gesmolten. Nog een klein beetje. En dan, iedereen gaat dan pielen zo met dat ding. Zo, roeren een beetje. Nou, die laatste beetjes, dat duurt altijd. Duurt altijd op zit te wachten. Ik zie trouwens dat je nog andere bakjes ook... Ja. Ik zie een melkpak wat je doorgeknipt hebt. Nou, we hadden dus deze. Hè? Dus dat is gewoon een pot, zo. En dan dat stokje en de plakband en een touwtje. Dan kan het hangen. Maar je kunt ook zeggen, want ik heb plastic flessen. Natuurlijk hebben die voor de recycling, maar je hebt altijd flessen die zijn niet voor de recycling. En dit is nog eentje van voor de recycling. Dus dan heb je gewoon een plastic fles, kun je doen. Daar maak je een sneetje in en in dat sneetje maak je een rechthoekje. Dat is wel heel leuk zo. En dan kun je dat openklappen of je haalt het er helemaal af. Dan kun je hieronder een klein sneetje maken, hierachter een klein sneetje en een stokje er zo doorduwen. Maar dan hoeft er geen vet in, dan kan je eigenlijk ook zo het zaad in doen. Dan kan het er zo in, dus als ik dat even voordoe, dan ziet dat er zo uit. Ja,
Ja, dat is eigenlijk, mocht je niet met dat vet willen werken, Ja. is dat eigenlijk ook heel leuk. En ik zie dat je het ook nog beschilderd hebt. Dus als je inderdaad heel creatief bent of je wilt het met kinderen, kleinkinderen doen, kan je wat dat betreft helemaal uitleven. Ik vind het eigenlijk ook een heel leuk, eenvoudig idee. Veilig ook. Misschien even met het mesje oppassen voor kleinere kinderen. Maar als dit smelten te lang... Nou, gaat goed zo. Anders dan vissen we dit er even uit. Zo, ik heb hier een papiertje, dan doe ik het even terug. Zo, en dan is dit klaar. Nou, kom op. Nou ja, kijk, kijk, dit kan ik ook nog. Hè. Zo handig ben ik ook nog, hoop ik. Ja. Kijk. Nou, en dan misschien hier een beetje. En dan pinda's vanaf nog. deze kant erin kiepelt of van die kant, net hoe je het wil. Ja, doe maar. Een beetje pinda's. Nou, zullen we nog even een handje zonnebloemzaadjes Een beetje van dit en een beetje... We kunnen ook met een kookprogramma beginnen. Misschien komt dat nog. Ja, ook leuk. Ook leuk. Nou, dan, niet knoeien. Dat is voor de vogels dan weer, hè. En dan hebben we hier de pot. Nou, wil jij die even Nou, vasthouden? kijk, dan ga ik die... En dan hou ik hem scheef. Jij durft dat? Dat goed gaat? Ik doe hier een onderleggertje onder. Zo, klaar. En dan... Andersom, nee. Ja. We moeten kijk, het moet goed Anders kan je het niet zien. in beeld zijn. Ja, ik wou het even laten zien. Kan dit zo? Kijk, ja, het gaat goed, gaat goed. Oh jee, Wat ja, een ongeveer. We zijn al lekker aan het... Nou. Ik kan me voorstellen, we zijn net die kleine kinderen die dan lekker aan het... Kun je nagaan hoeveel plezier dat is om dit te maken? En dan hoeveel plezier je ervan hebt als je het gemaakt hebt. Zullen we het even aanstampen een beetje zo? Ja. Dat hij goed vol zit. Nou, het is nou fris genoeg. Het is hier snel hard Het geworden. koelt Vlot genoeg af. af. Zo, nou zeggen die vogels. Oh, yummy, yummy. Ja, of ik zit al te denken voor een kinderfeestje. Want vaak hebben ouders natuurlijk van... Oh jee, wat voor feest. Wat moeten we nu weer verzinnen? Er is een kinderfeestje. Hoe hou ik die kinderen bezig? Natuurlijk, als jullie een streamingsdienst hebben, kan je een film opzetten. Maar hoe leuk is het als die kinderen ook iets mee naar huis kunnen nemen wat ze zelf gemaakt hebben. Ja. En niet naar een winkel gaan en iets van een cadeautje kopen. Vinden ze ook altijd lekker, iets te snoepen. Maar hoe leuk is het als ze ook iets te snoepen bij zich hebben voor die vogels. Kijk of dit toch wil. Nou, zo kan het ook, hè? Dat je een klein beetje zo... Oh, dat je hem als schuin... Ja, als je niet genoeg hebt, dan... Ik denk dat we geweldig bezig zijn. Ja, goed. En misschien vraagt u zich af... Ja, heeft het wel zin om vogelvoer op te hangen... als ik zelf zo'n harig monster heb rondlopen? Ja, dat kan zeker. Katten kunnen heel hoog springen, dus hang het voer hoog genoeg op. En zorg dat er genoeg struiken zijn, want de inrichting van uw tuin is heel belangrijk. Als vogels zich kunnen verschuilen in allerlei struikjes, dan zijn ze ook deze jager te slim af. Buitengewoon gezellige eerste aflevering. En ben benieuwd waar we volgende keer naartoe gaan. Ja, ik weet het al. Jij weet het al? Ja, zeker. Oh, ik ben heel benieuwd. Ik ga er ieder jaar minstens 1 keer naartoe. En, in de regio? Ah, tuurlijk. Zeeuws-Vlaanderen, hè? Ja, nee, nou, dan ben ik heel benieuwd waar jij mij naartoe... Ik vind het idyllisch. En de kijker naartoe gaat brengen. Het is idyllisch. Volgende keer, ik hoop met droog en wat warmer weer, zien we elkaar weer terug. Ja. Bij een nieuwe Buitengewoon. Helemaal leuk. Gaan we Bedankt doen. voor het kijken. Tot de volgende keer.